Geachte minister Schouten, meer dan 1 miljoen Europeanen, waaronder veel Nederlanders, willen een sterke bossenwet. De Europese Commissie heeft om de mening van Europese burgers gevraagd en die hebben duidelijk gesproken. We moeten kunnen winkelen in de wetenschap dat alles wat we in ons mandje stoppen geen natuurvernietiging of mensenrechten schendingen veroorzaakt. Het Wereld Natuurfonds, Greenpeace, IUCN, Vogelbescherming Nederland, Tropenbos International en Both Ends bieden u graag deze handtekeningen aan. Want tropische regenwouden en savannes zijn belangrijke bondgenoten in de strijd tegen klimaatverandering en de biodiversiteitscrisis. Ze bieden een thuis aan planten, dieren en aan mensen. Kortom, het is een zaak voor ons allemaal. Wat een indrukwekkend resultaat, meer dan 1 miljoen stemmen. En dat is een signaal dat wij niet zomaar naast ons neer kunnen leggen. Wat mij betreft gaan we dat ook niet doen. En moeten we echt met elkaar nu de schouders eronder zetten om dit signaal ook werkelijk om te zetten in maatregelen. Ik denk dat het ook echt de verdienste is van de organisaties dat dit thema nu zo op de agenda staat in Europa. Zonder jullie was het ook niet gelukt. Maar ik pak graag het stokje op om dan vervolgens te zorgen dat we het ook gaan realiseren. Dank. Dank voor uw inzet tot zover. En hierbij roepen we u op een krachtig vervolg te geven voor een bossenwet die wereldwijd vernietiging van natuur tegengaat.